Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Middelburg en ik ben hier met Judith uit Middelburg, hè? Ja, klopt. Ja. Geboren en getogen? Nee. Waar kom je Elsa. vandaan? Ik ben geboren in Zeeuws-Vlaanderen, In welke in plaats? Aardenburg. Aha, de oudste plaats van Zeeland. Klopt, ja. Ja, Romeinse vesting. Ja, met Ja. de Sint-Baafs. Ja, klopt. Hele mooie Ja, plaats. Ja. Ja, geboren en getogen. En hoe kom je dan in Middelburg terecht? Nou, ik ben, ja, zoals zoveel Zeeuwen, richting de Randstad vertrokken voor studie en werk. En 4 jaar geleden verhuisd vanuit Haarlem naar Middelburg. En voor studie zeg je? Nee. Toen ben ik Nee, maar ja, waar ben je? voor studie ging ik naar de Randstad, hè, Ja? Amsterdam. Welke studie? Ik heb Nederlands gestudeerd en massacommunicatie. En wat heb je daarmee gedaan? 35 jaar lesgegeven aan de Hogeschool van Amsterdam. Aha, Ja. dus je hebt voor de klas gestaan. Ja, leuk. heel lang. Ja, super. Ja. Super. Ja. En wat vind jij er dan van als je in het nieuws hoort dat de kennis van het Nederlands bij studenten echt heel slecht is? Ja, Elsa, dat is eigenlijk geen nieuws hoor. Dat is al eeuwig aan de gang. En ja, dat constateren wij ook op het HBO. En we proberen te repareren wat er te repareren valt. Maar soms is dat gewoon toch een heel ingewikkeld en langdurig proces. En er is natuurlijk ook ontlezing. Het gaat om meer dan alleen ja. een D of een DT. Ja. Ja, als dat het alleen was, dan ja. was het Judith, easy. je hebt nu vakantie? Ik ben gepensioneerd. Aha. En ga je nog op vakantie? Ik ga op vakantie. Ja. De plannen zijn om nog... We zijn net terug uit Frankrijk, maar we gaan nog eens. En dan gaan we ergens in september, denk ik. Oké. Ja. Nou, we gaan nu eerst het spel spelen. Ja, prima. Memory, ken je wel? Ken ik, ja. Je krijgt zometeen 20 seconden de tijd om de bordjes goed in je op te Ja. nemen. Daarna draaien we de plaatjes terug. En dan is het aan jou om de combinaties bij elkaar te zoeken. Ja. Doe je dat goed, dan krijg je 10 punten. Zit er dus een fout tussen, dan gaan er 5 punten af. En als je het goed doet, dan krijg je daarna ook nog een vraag over Zeeland. En daar kun je nog eens 40 punten telkens mee halen. Zullen we er maar aan beginnen? Ja, Heb je Ja. zenuwen? Nee, maar ik weet dat ik het niet zo heel goed... Maar we gaan het gewoon Oké. doen. We doen het Oké. gewoon. Ja. Gewoon adem blijven halen. En concentreren. Ja, ga ik doen. Je Ja. tijd gaat nu in. Dankjewel. En de verschillende plaatjes staan natuurlijk voor verschillende categorieën. Ja. En taal is in dit geval Zeeuwse dialecten. En dan draai je de bordjes en dan mag jij de eerste omdraaien. Ja. Ik doe 1 en 13. 1 en 13. Dus 2 keer de Zeeuwse boerin en een vraag over geschiedenis. Leuk. Waar werd het allereerste vliegveld van Zeeland gerealiseerd? Was dat A, bij Vlissingen of bij Haamstede of was dat bij Middelburg? Ik denk Haamstede. Het was bij Vlissingen. Maar je hebt wel die 10 punten binnen. Oh ja. Dan 2 en 4. Ja, een sportvraag. Hoe heet deze Zeeuwse voetballer? Is dat A, Oh. Daantje de Vries? Is dat Didi Tolhoek? Of is dat Daniek Tolhoek? Daniek Tolhoek. En je zegt het zo zeker. En het is ook goed. 40 punten erbij. Dankjewel. Dan neem ik, even nadenken hoor, 3 en 15. Nee, dat is fout. Ja, nee. Je mag er ook eerst Ja. eentje omdraaien. 3. En dan dacht ik, Waar zit nou die andere? ja, 5. Ja. Ja. En de koekenpan staat voor culinair. Hoe oogst je zeekraal? Knip je dat? Ja, Of wordt dat geraapt? Of moet je dat snijden? dat moet je snijden. En dat klopt. Vind je het lekker? Ja, ik Ja, vind het lekker. Het is maar heel korter, hè? Maar het is wel lekker, Ik ja. vind het lekker. Wat gaan we nu doen? Doe maar eens 6.
Ja, het Oh ja, dat was een vraagteken vraagteken. staat voor algemeen. Ja, dat is volgens mij 16. Goed zo. Oh, ja, ik Goed sta er zo. zelf even van kijken. Hoeveel mensen kregen dit jaar, dus afgelopen jaar, Ja? een lintje in Zeeland? Waren dat er 56? Waren het er 89? Of waren het er 112? Ik dacht, ik heb het gelezen hoor. 56. Het waren er net ietsje meer. Oh, Het waren er oh. 89. Oké, nou best veel. En ik riep toen al wat weinig. Ja, vind je het weinig? Ja. Oké. Ik denk dat er veel meer een lintje verdienen. Ja, ja dat zou zomaar kunnen. Ja, en nu, maar ja, nou wordt het een beetje gokken hoor. Ik heb geen idee meer. 14? De Oh, uil? dat uiltje, ja, dat uiltje. Doe maar 17. Nou, kijk eens. Het zit er toch beter het in zit dan er je toch dacht. in, ja. Hoe maak je oesters open? Oh ja. Doe je dat met de bolle kant naar boven? Of met de bolle kant naar beneden? Of leg je ze op hun zij? Ik doe het dus vaak, hè. Even nadenken. Ik doe de bolle kant naar boven. De bolle kant naar boven. Nee, het is de bolle kant naar beneden. Oh, dat doe ik nooit. Doe jij het niet goed, denk ik? En dan krijg ze wel open. Als je maar hard genoeg erin prikt. Ja, hoor. Ja. Even nadenken. Nu gaan we naar, ja, doe maar 7. Ik zou zeggen, iets in het midden. Ja, oh, dat boek, ja. Ja, dat boek. Doe maar 9. Nee. 7. En dan 15. Oh. Doe dan maar 7 en 8. 7 en 8. Ze Ja. zaten naast Ja. elkaar. Ja. Je maakte het veel te moeilijk. Ja, ik maakte het te moeilijk. Hoe werden de dieven gevonden van de gestolen Mondriaan uit het Zeeuws Museum? Oei. Was dat door een seksadvertentie? Oké. Of B, door een opgepakte heler? Of was dat door een tip van een kunstliefhebber? Poeh. Nou, dit is echt gokken hoor. Opgepakte heler. Nee, als je nou gokt, dan moet je de minst waarschijnlijke pakken. Toch die seks? Die Ja, seksadvertentie. ik twijfelde nog. Ja. Oké, nu gaan we, dat is dat dansertje. Even kijken, wat is 10? Oh, dat kaart is van de Zeeland. frequentie. Ja, even nadenken. Die zat volgens mij op 18. Nee, niet. 12 dan? Ja, en 10. En 10. Ja. Dat is een aardrijkskundevraag. Waar ligt Koninginnenhaven? Oh. Ligt dat bij Biervliet? Ligt dat bij Bruinisse? Of ligt dat bij Vlissingen? Koninginnenhaven. Nou, ik ga echt iets zeggen, omdat ik denk dat ik denk dat dat toch Biervliet is. Ja, Goed ik heb gedacht. dat historisch... ja, dat is Goed gedacht. een Ja. historisch moment geweest. Ja, Ja. ja. Als je Oké. opschiet, kan je er nog eentje Oh, omdraaien. Oh, nee, de tijd is om. ja. 170 punten. Ja, Ging ik toch weet best wel niet. goed? Is dat... Ja, ik weet geen idee. Nou ja, ik bedoel, je draaide ze eigenlijk moeiteloos om, ja, toch? ja, ging echt goed. Ja. Dit was de wel. zomertour van Ja. vandaag. En als je thuis meedeed, dan had je misschien ook 170 punten. En nou ja, anders graag tot de volgende. Jij krijgt van mij een doek. Ga je wel eens naar het Superleuk. strand? Ik ga wel In eens naar het Frankrijk? strand. Of ga je in het binnenland van Frankrijk? Ik ga waarschijnlijk naar Bretagne en daar is natuurlijk die heftige kust. Dus dan ga je niet zo maar ik ben er blij mee. Superleuk. Kijk.